Ik ben een beetje een autofanaat. En, ik heb al lang een idee om in Heerlen, ja, Heerlen bruist een beetje en het leeft een beetje, om daar iets leuks met auto's te doen. En zodoende zijn wij op het idee gekomen om iets van, nogmaals, van een heel breed publiek iets te organiseren, voor mensen te komen kijken. En mensen, laat je auto zien. Dit is gewoon een Golf 4, 1,4. En ja, is helemaal getuned, alleen maar voor prijzen te winnen. Het is een echte showwagen is het geworden. Ze kunnen hem nou alleen nog maar zien aan de achterlichten dat het een Golf 4 is. Maar van voren, ja, kun je niet meer eruit halen. BMW 5 ligt erin, Audi grill erin. Ja, er zit heel wat tijd in. En geld. Autostuten. Die naam die is geboren bij een aantal flessen wijn toen wij aan tafel zaten. En toen hadden ze iets van, we moeten iets doen waar mensen trots op zijn, waar Heerlen trots op is. En iedereen heeft wel een beetje het opschepperige in zich. Vooral als je een andere auto hebt, een specialere auto, dan wil je dat gewoon laten zien. En het opscheppen in het Heerlens heet gewoon stuten. Dus wat echt zoiets, Heerlens autostuten. Ja, betreffender kun je niet maken dan. Ik ben heel benieuwd hoe krachtig de motor is. Ik kan eigenlijk niet wachten, eerlijk gezegd. Dus even bij de flitspalen van het gas af en dan ja, goed gelukt. Ik had er zeker zin in. Er staan rallyauto's, er staan een hot rod, een custom cars, omgebouwde keverbusjes, noem maar op. Een auto uit 1928 tot een auto, de modernste auto, straks een Ford Focus, huppelepup. Ja, zo'n verscheidenheid. Emmelcar, dat is een merk, die hebben auto's gemaakt van 1921 tot 839. Met deze auto is ook echt geraced. Dan weet ik niet of het echt deze auto is, maar ik heb boeken van Emmelcar en er staat precies zo'n type in waar de eerste coureur, André Morel, met deze auto's geraced heeft. Ik vind hem zo het mooiste zoals hij is, niet alles heel mooi blinkend. En je moet echt zien dat het een gebruiksauto is, dat hij gebruikt wordt. Dat vind ik het mooiste. Volgend jaar willen we het weer rond deze tijd doen. Hangt van Pinkpop af, dus anders trekt dat weer wat publiek weg. Ja, ik bel Jan maar we willen wel eigenlijk toch weer in dat voorjaar hier ja, echt op de kalender zetten. Ja. Op een vaste tijd. En leuke moet gewoon traditie worden. Moet traditie worden. Ja.